Er wie nu het flinke buienactief. Ik ben per se en ik in het watergebied nog. Ja, en die buienactiviteit die kondigt hem van de morgen petit al aan. Maar een onstabiele lucht, met tongerkoppen zat hier en daar terug de waarnemers melden maar. Maar het weer wel weer een zoele en warme dag. Oké, de wind stuts uit en terug de kop even op in het kustgebied. Maar daar bleun ik bij. Zoel waar is het joen ik nog. Ik zet het op een berichtje. Joen en vannacht. Ja, eerst nog wel kans op een bui. Misschien nog wel een pittige bui. Vannacht een buike, meest bewolkt. Temperaturen 14 tot 17 graden. De wind vannacht noord-noordoost. En die is zwak of matig. Kan in het watergebied nog eens even vrij krachtig wezen. Morgen, een dag met, nou, misschien eerst nog wel redelijk droog waar. Maar let er toch de buien. Pittige buien. Maar kans op tongen. Misschien wel hagel. Maar kans op windstieten. En dat geldt vooral voor het tweede pad van de middag en in de joentijd waarschijnlijk. Maar dat wil ik nog wel eens verschoven aan buiengebied. In tijd bedoel ik dan. Maar de buien komen wel en ik een prottenwetter misschien wel wetterroelijst. Wel, vierders een temperatuurman. 20 tot 23 graden, maar nog altijd een 24 of 26 graden in het oosten en het zuidoosten van de provincie. Zetten we terug naar de wind, matig en vrij krachtig in het kustgebied, maar dat is uit en terug onregelmatig, not eerst. We suggen vooruit en dan komen we een vreed, een sneeuw en een snuitje in, maar bij tijden rein, soms een buiig karakter. Natuurlijk, ik wil weer droge perioden en de temperaturen 19, 18, 17 graden. De legere temperaturen op sneeuw, dan in de middag nog een beetje zinnen, met name in het watergebied. Ja, en dan hebben we toch weer echt wisselvallig en koel waar. Maar de simmer komt vast wel weer om, maar warmte. We maken morgen maar weer even in het waarschuwen.